Een zeebanaan? Ja. Die hoef je niet te pellen? Nee. Zo. Oh. Dat was de twee. Wij zijn op Texel om met Mark van Rijsselbergen te praten van de Salt Farm Foundation hier. Verzilting van de landbouw gaat een enorm grote uitdaging zijn in de toekomst. Veel van het landbouwareaal wereldwijd gaat met verzilting te maken hebben. En een van de grootste manieren om daarmee om te gaan is natuurlijk gewassen telen die dat zoute water aankunnen, die er tegen bestand zijn. Nou, een van de grote voorlopers is dus die Mark van Rijsselbergen. We gaan met hem praten over de vraag, hoe schaalbaar is dit? Kun je er een beetje een boterham mee verdienen? Hoe is het om te pionieren? En hoe smaken al die verzilte wortelen, aardappelen en bieten eigenlijk? Want het moet ook wel een beetje lekker zijn. Nou, dat en meer. Wij zijn nu op de Salt Farm hier op Texel. Ik ga Mark erbij pakken. Hey, hallo. Ja, fijn dat je er bent. Leuk dat we er mogen zijn, Mark. Ja, ja, welkom op Texel bij de Salt Farm Foundation. En hier is de smaakbelevingstuin en die gaan we zo even bezoeken. Oké, loop ik met je mee. Ja. De zilteproeftuin staat er. Ja, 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 zilteproeftuin. En hier vermoorden we gewassen met brak water om te kijken hoe doen ze het en hoe doen ze het niet. En dat zijn allerlei nieuwe gewassen of oude gewassen. Dit is dus volgens velen de boeren van de toekomst, maar het ziet er niet zo heel futuristisch uit. Het ziet eruit als een mooie oude kas. Het ziet eruit als een normale kas. En soms zijn het gewoon bestaande gewassen. Aardappelen, wortelen, bloemkolen, kolen, paksoi. En daar gaan we kijken welke rassen, welke variëteiten doen het wel met zout en welke doen het niet met zout. En wat wij hier doen is, we laten hier eigenlijk, dit is zilte smaakbelevingstuin, hier laten we dingen proeven. En vooral als ik letterlijk in je ingewanden zit, en dat kan via een worteltje of via een aardappel, dan denk je van ja, het verziltingsprobleem smaakt zoet, niet zout. En dat is het grappige, dat de wortelen worden zoeter en de aardappelen worden zoeter. En niet zouter. Dus er zijn enorm veel kansen. Maar 70% van de gewassen gaan dood. En maar van die 30% die overblijft is eigenlijk maar 5% echt lekker. En wij zoeken dus naar die 5%, naar die bijzondere aardappelen, wortelen, uien, bloemkolen. Maakt niet uit wat voor gewassen. Om te kijken welke doen het wel en welke doen het niet. En Mark, ben je hier nou uit nieuwsgierigheid of uit noodzaak mee begonnen? Ja, dat is een intelligente vraag. Alleen, het is een heel moeilijk antwoord. Het heeft te maken met iets zien. En als je iets ziet en een ander ziet het niet, ja, is het dan noodzaak? Ja, voor mij was het noodzaak. Voor een ander. En wat zag je dan? Ik zag dat de wereld in principe veel meer brakwater heeft dan zoetwater. En dat wij in de wereld eigenlijk verslaafd zijn aan zoet water en heel slecht omgaan met de kansen met brak water. En daar hebben we eigenlijk nauwelijks onderzoek aan gedaan. Dat is innovatie, dat is ontwikkeling, dat is ook weerstand. Hè? Want zodra je iets normaals hebt, we werken met zoet water en je gaat tegen andere mensen zeggen van we kunnen ook met brak water werken, dan zijn er allerlei dingen die niet meer kloppen. Bemestingen kloppen niet meer. Bestrijdingsmiddelen kloppen niet meer. Dus dat geeft weerstand. En dat heeft dus te maken met visie. En op de wereld is meer brakwater beschikbaar dan vers zoetwater. Dus ik dacht, daar moeten we iets mee. Gewoon. Kijk, wat het interessante is dat wij dus heel snel dingen ontwikkelen. Kijk, en als je dit nou ziet. Dat is een ongelooflijk werk, want 's nachts dan plakken wij al die diamantjes eraan. Dat is diamond leaf. En ook dat is echt een ongelooflijke rotklus. Marie, alsjeblieft. Dank u zeer. Diamond leaf. Mevrouw. Nou, hoe smaakt het? Beetje citrusachtig bijna. Het is ook door het hele seizoen heen
verandert die van smaak. En... als het zo'n groot probleem is, dat verzilte landbouw, waarom zien we dat nog niet massaal terug in de winkels dan? Groente van zilte teet, zeewier, als het ook zo'n groot onderdeel van een oplossing kan zijn? Ja, omdat als je verslaafd bent, is het makkelijker om heroïne te blijven spuiten dan een afkikkuur te doen. En met heroïne bedoel je in dit geval zoet water? Dat bedoelen we zoet water mee, ja. Dus op het moment dat je dus van je zoete water afgaat, dan heb je pijn, dan heb je ellende, dan heb je, moet je anders gaan denken, je moet anders gaan leven, je moet anders omgaan met je bodem. Nou, daar willen we niet aan. Dus het is een kwestie van een mentaliteitsverandering. Heet zeevenkel en dit is een smaak die kennen we helemaal niet meer. En die gebruiken dan sterrenrestaurants om een smaak in iets te geven waar je denkt van, ja, wat is het nou? Dus om een mysterie toe te voegen aan aan een gang. Ja. Ik ben er ook nog niet helemaal uit. Nee, er zit een beetje citrus aan. Ja, ook een beetje alsof je een citroen heel lang hebt uitgeperst. Een beetje dat bitter van... Ja, dus het is... Zou je maar net nodig hebben in een gerecht. Ja. En zometeen als er weer een nieuwe minister van Landbouw komt, wat zou je... En je zou bijvoorbeeld helemaal in het begin nog één boodschap mogen meegeven. Van als ik je één advies mag geven, wat zou je dan zeggen? Dan zou ik zeggen tegen het ministerie op zich, als er 1,5 miljard hectare zilte grond is, en we zijn in Nederland een land wat in de delta van Europa ligt, dus heeft geleerd met de zee en het land te spelen, dan hebben we een opgave voor 400 miljoen hectare om daar onze kennis en kunde dan wat te verkopen, dan wat te verspreiden, om de wereld te helpen voeding te krijgen. En de mensen in de Bali gaan ook een aantal van deze gewassen proeven. Wat vind jij het lekkerste wat hier groeit? Nou, wat ze gaan proeven is een de intelligentste wortel die er is. We hebben namelijk een wortel gevonden die uit het brakke water alleen het zoete water haalt en daardoor lekkerder van smaak wordt. En die bemesten we met zeewier. En die gaan ze proeven. Plus een hele lekkere zilte aardappel, de Miss Mignon. Dat is een aardappel die heel goed onder zilte omstandigheden kan groeien. Ook hier op Texel groeit, in grote hoeveelheden. 200 ton aardappelen hebben we geoogst dit jaar. En die worden met zeewier bemest en die zijn lekker om op te eten. Heel erg lekker.